het Kelvin. Mijn naam is Kelvin, ik eet Calvin en leuk dat je er weer bent, ouwe. Lou, vind jij het ook leuk dat mensen er weer zijn? Vind je het ook gezellig? Jij vindt het ook gezellig, hè? Kijk hoe gezellig zij het vindt. Ik vind het ook gezellig. Je hebt helemaal geen zin in, hè? Hey, laat me gaan. Laat me gaan, pik. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Mocht je nog geen onderdeel zijn van de Kelvin, doe dat dan sowieso door je eventjes te abonneren. Jazeker, we hebben bijna 1 miljoen abonnees, motherfuckers. Ik zeg het al een paar weken, maar het komt nu heel dichtbij, oké? Okay? Laten we dat even wel zeggen. En aangezien het zo'n mooie tijd is in het leven en die miljoen dichtbij komt en er leuke dingen staan te gebeuren binnenkort en vooral in december. En december. You know what I'm saying? Nee, rustig, ik word geen vader. Ik ga ook niet trouwen. Er gaat wat anders gebeuren, maar daar ga ik nog niks over zeggen. Ik heb eerst iets belangrijkers. Iets leukers, iets vetters, iets fucking episch, papies. Mocht je mij volgen op Instagram, dat is ook gewoon @Calvin. Dan heb je misschien gemerkt dat ik de vorige week een foto... Zo, praten. Dat gaat hartstikke goed. Dan heb je misschien gemerkt dat ik vorige week een foto plaatste, namelijk deze, met de volgende caption. Verdomme, wat is het koud! Ondanks dat draag ik gewoon alsnog kleurrijke sokken. Fuck it, wie van jullie draagt wel ik zulke sokken? Dat was een foto, ik was best wel trots op deze foto, hij is keihard. En als je goed kijkt heb ik gele, felgele sokken aan. I love them socks. Toen ik deze foto plaatste, kreeg ik best wel veel reacties van jullie, van mensen die zeiden: hey, waarom heb je geen paprika sokken, man? Dit kan echt niet. Je hebt ananas op je sokken, dat mag niet. Blablabla. Toen ben ik even gaan zoeken en kon ik eigenlijk geen paprika sokken vinden. Eerlijk is eerlijk, jazeker. De dag daarna plaatste ik deze foto en zei ik: nieuwe video is op. Probeer even de emoties na te doen, dat was hartstikke goed. Dankjewel Kelvin, nooit meer doen, oké. Okay. Ben nog steeds op gekke sokken, waarom zijn er trouwens geen paprika happy socks? Deze vraag stelde ik en toen reageerden jullie nogal heftig. Jullie zeiden allemaal: breng ze uit! Breng paprika sokken uit! Als die er komen, koop ik ze! Die moeten er echt komen! Je moet je eigen kledinglijn beginnen met paprika sokken! People were crazy about it. Nog een dag later plaatste ik deze foto en zei ik: fuck it, ik ga het gewoon doen. Ik ga gewoon kijken of ik mijn eigen paprika sokken kan maken. En als ik het zou doen, zou je ze dan halen? Nee. Zou je ze dan kopen? Zou je ze dan vragen voor Sinterklaas of voor Kerst of gewoon voor de fuck of it? Weet je wel, gewoon doe eens gek, je bent al normaal genoeg. En die reacties waren ongekend. Ik heb een polletje gemaakt van wie ze graag zou willen. Dit waren de resultaten. Ja. En toen was het voor mij duidelijk. Ik was gewoon... Toen, game face on, fuck it. Dus ik ben de halve wereld afgerend en heb met allerlei mensen over de hele wereld gesproken over hoe we dit in godsnaam in zo'n korte periode kunnen mogelijk maken. En uiteindelijk, een paar dagen later, is het gelukt. Hartstikke idee! Ja, het is gelukt. I'm proud of it. I'm very proud of it. Kijk, ik kan nu wel weer een merchandise lijn gaan maken met een shirtje met een logootje erop of gewoon niks. Maar ik dacht, we gaan gewoon iets vets doen, weet je wel. Doe eens gek, je bent al normaal genoeg. Ik doe het niet op de manier zoals alle andere YouTubers het doen. Ik wil iets epicers, ik wil iets ludiekers, ik wil iets speciales. En daarom heb ik vandaag met gepaste trots presenteer ik... Dat was geen juiste zin. Maar alsnog, ik presenteer met gepaste trots de Calvin Socks. That's right, man. Geweldig, geweldig. Dit is het eerste paar Calvin Socks. Bekijk ze even goed. Het is een paprika. Het is één grote motherfucking paprika aan je voet. This is amazing. Ik had nooit durven hopen dat ik ooit op een level zou komen dat ik gewoon mijn eigen sokkenlijn kon beginnen, man. Keep it together. Deze sok is voor alle maten. Dus of je nou kleine voeten hebt of grote moeten, grote moeten. Lekker, Kelvin. Of je nou kleine voeten hebt of grote voeten, hij past om elke voet. En als er nog steeds mensen zijn die geen idee hebben wat het is een fucking paprika, G. Kijk eens, kijk effe. Het is gewoon subtiel, ik had overal paprika's op kunnen gooien, maar ik dacht, nee man, we gaan het gewoon epischer doen. We maken, I love it. Allemaal mensen hebben deze al aangehad voor de fotoshoot, maar... Even subtiel het Calvin logo op de onderkant, dit wil je hebben. Als je dit niet hebt, ben je een motherfucker. Nee, het zou heel spijtig zijn als je dit niet hebt dit jaar. Dit zou heel jammer zijn. Het mooie aan dit project is dat er maar een beperkte oplage is. Ik heb ervoor gekozen om er maar een paar te maken, zodat niet straks iedereen tot in de eeuwigheid deze sokken kan kopen, maar dat het nu het moment is. En als het op is, is het op en dan krijg je ze nooit en nooit en nooit meer. Oké. Nooit meer, mensen. Never! Behalve als mensen ze op Marktplaats gaan zetten of op United Wardrobe. En dan kun je ze gewoon weer. Maar dat zou ik niet doen, want het is een fucking speciaal G. Ik ben er in ieder geval super trots op dat ik samen met de hele Kelfam, dat wij als familie ervoor gezorgd hebben dat ik gewoon naast alle andere shit die ik gedaan heb dit jaar
ook mijn eigen fucking sokken kan uitbrengen. Wat gaan we nog meer doen, Kelfam? Wat gaan we nog meer doen? Als je naar shop.calvijn.nl gaat, zie je deze website. Ja, ja, zeker. Doe eens gek. Je sokken zijn er normaal genoeg. That's right. Je kan ervoor kiezen om gewoon zwarte, lame-ass, witte sokken aan te doen. Maar nee, man. Je kan er ook voor kiezen om de enige paprika sok van Nederland te dragen. Dan kun je gewoon heel makkelijk de sok bestellen. En dan is die tussen 28 november en 3 december bij jou thuis. Het is rond de feestdagen altijd een beetje lastig met verzenden. Dus het zou zomaar kunnen zijn dat je ze een dag eerder of een dag later krijgt. Weet je, ik zeg het alvast eventjes. Want ja, PostNL, weet je. I don't want them to be stressed. Oké? Bezorgcouriers hebben het al druk genoeg deze dagen. Geef ze een beetje ruimte, man. Geef ze een beetje vrijheid. Ze doen hun best. Het is koud buiten. Je snapt wat ik bedoel. Daarnaast hebben we een hele epische fotoshoot gedaan. Dat heb ik niet alleen gedaan, maar dat heb ik gedaan met een aantal mensen die zo aardig waren om te helpen. Namelijk Nina, Sophie, Danny, Jens, Senna en ikzelf. Dankjewel. Jijzelf. What the fuck? Ik moet zeggen dat dat toch wel een van de meest epische fotoshoots is die ik ooit heb meegemaakt. Serieus, ik heb nog nooit zulke soort foto's gezien. Kijk eventjes naar this picture. Look how beautiful my woman is. Of deze foto, Sophie Milzink. Looking fine in the Calvijn socks, that's right. Of Danny. Just as classy as always, man. I'm proud of you. Ik zelf heb ook nog een aantal dope foto's gemaakt, zoals deze of deze of deze. Ik ben er fucking trots op. Kijk even hoe fucking epic. Het is de meest epische foto en als je dan goed kijkt zie je de Calvijn socks! Maar begrijp me niet verkeerd, de sokken zijn voor mensen van alle leeftijden. Of je nou 22 bent zoals ik, of 28, of 18, dat maakt niet. Of als je 11 bent of 12 mag je de sokken ook dragen. Kijk maar naar Senna. Kijk hoe Senna shined in de Calvijn socks. Holy shit. Of ben je die 11-jarige boy en denk je, ja man, ik twijfel nog steeds man of ik dit wel kan doen op school. Fuck it, look at this motherfucker! Holy shit! Wat ik probeer te zeggen is, doe eens gek, je bent al normaal genoeg, is voor alle leeftijden. Het is niet alleen voor jongeren of voor tieners of voor kids of voor volwassenen. Het is gewoon voor iedereen. We kunnen met z'n allen heel serieus in de wereld gaan staan, maar we kunnen er ook gewoon voor zorgen dat we met z'n allen een beetje gek doen, zodat we de wereld een beetje kleurrijker maken. En dit is het bewijs, oké? Okay? Dit is het bewijs dat het kan. De fotoshoot was fucking leuk. Ik mocht met hele leuke, mooie, goede mensen werken. En mocht je nou benieuwd zijn naar hoe dat eraan toe ging, check dan eventjes deze video. Veel plezier! Hey! Holy, het was echt fucking leuk. Het was echt genieten. Dus Kelfam, nog even voor de duidelijkheid. De feestdagen komen eraan. Het moment van leuke dingen, van cadeautjes uitpakken, staat om de hoek. En ik wil ervoor zorgen dat jij één van de weinigen bent die de Calvijn sok in bezit kan hebben. Het enige wat je daarvoor hoeft te doen is naar shop.calvijn.nl te gaan. En daar alvast een bestelling te doen, zodat jij één van de mensen bent die deze sok in zijn bezit gaat hebben. En als je dat doet, kost je 9,95 euro, exclusief verzendkosten. Dan ben jij tussen 28 november en 3 december de rechtmatige eigenaar van de Calvijn soks. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen. Hallo, look at this man! Kijk dan, dit is gewoon een. Je hebt gewoon een hele paprika aan je voet. Niemand kan meer haten. Niemand kan meer haten. Als laatste wil ik jullie nog even bedanken dat jullie er mede voor hebben gezorgd dat ik dit kan doen. Ik ben super trots op het feit dat ik dit heb mogen doen. En ik ben trots dat er straks een paar mensen zijn in Nederland die kunnen shinen in de Calvijn socks. En dat heb ik aan jullie te danken. Dus dankjewel. Dankjewel. Heb ik al dankjewel gezegd? Nee, hè? Dankjewel. En dan heb ik nog maar één ding te zeggen, namelijk Kelfam, het jaar is nog niet voorbij. Ik weet dat we legendarische dingen hebben gedaan dit jaar, maar we gaan nog eventjes door. Binnenkort wordt alles bekend. Ik heb er heel veel zin in. Er gaat echt een hele mooie periode aankomen, zo in het eind van 2018. We gaan het gewoon doen. Fuck it. Ik ga nog niet precies zeggen wat het is, maar jullie kunnen misschien wel een beetje raden. Het wordt fucking legendary, man. Maar tot die tijd wil ik je vragen om lekker naar shop.calvijn.nl te gaan. Zet hem op je verlanglijstje. Doe het. Wees een van deze papies, Kelfam. What's good? En dan heb ik nog maar echt één ding te zeggen, namelijk doe eens gek. Want je sokken zijn al normaal genoeg. Hey, what's good?